Die net fijn vielen in het lichaam des in bennebist. Net eltsnien kan hem dat voorstellen. Voor Tess Duursma van Burgum is het realiteit. Zij is transgender en zoekt een peer hier in transitie. Nou, hier tot ik rond de 12, 13 jaar oud. En ik zit vaak bij mijn squallen zit ik de hele tijd op mijn groep mensen en die weer queer. En ik ben de enige die, op dat moment dacht ik nog dat ik cis weer. Dus ik zit daarbij en ze zei van, oh, daar pas je zo goed bij. Ik zei, ja, het is eigenlijk wel zo gek, hè. En nou ja, die gedachten bleef toen wel heel lang bij me hingen van, waarom voelde ik me zo goed aansluiten bij die mensen? Per later werd het steeds erger, dus te verder ik in mijn puberteit ging, dus te minder ik me voelde met mijn lichaam en des te jaloerser ik was op mensen die wel hun goed voelden in hun lichaam. En door kwam ik dus nog bij een vriendin van mij en dan lijkt ik gewoon een keer echt gewoon te groen op de bank van, oh, ik vind het zo veel dat ik jong ben. En om in ieder geval reden dacht ik toen nog steeds dat ik trans was. En toen realiseerde ik opeens, zo snel dat ik wat op internet ging zie van, oh, net iedereen voelt dit. En ja, toen voelde de druppel een beetje. En nou ja, toen weer nog wat momenten dat ik nog net helemaal mezelf nog helemaal accepteerde. Maar zodra dat gebeurde, toen dacht ik van ja, ik ben trans. En dat weer rond me een zandje. Je had een opluchting voor die? Het was een opluchting voor mij. Dus ik voelde echt als een enorme opluchting toen ik online die namen vult. Mijn oude namen. Toen ik kon dat niet meer broeken. Toen gewoon test weer. Ik voelde me in volle bed. Het voelde als een bevrijding. In haar omjouwing binnen er net een soort mensen die Tess haar verhaal delen. Tess zocht daarom online naar mensen die haar begrepen zonen. Intussen had ze een grote vriendenkring opgebouwd, met mensen uit heel Europa. Langzamerhand bouwde ik een persoonlijkheid op online en ik kon mensen leren kennen en dan ging ik die mensen in het echt ontmoeten. En ja, zo bouwde ik een netwerk op en dat viel veel natuurlijker dan wat ik hier in de omjouwing opbouwde. En wat betekent die mensen voor die online, die meerskip? Van alles. Sommige mensen hielpen me met het ziekje van kleding bijvoorbeeld. Die mensen bij mij wel leuk kon praten. Dus het is gewoon heel prettig om vrienden te hebben die hetzelfde terugmaken en die het snappen. Net alleen nog de vriendenkring is onmisbaar voor Tess. Bij haar familie vindt ze echt een soort type. Hij te mem denkt kapot met Tess mooi. Al wie het wel even wen, doet Tess uit de kast kwam. Want die plak van een zoon hebben ze er nou een dochter bij. Het is wel echt een verrassing. Hè? Dus vaak weet je wel van je band, hoe het zien elkaar zitten. Maar dit weer gewoon 3 dagen voor Christ volgens mij. En ik verder als vrouw en het verklaarde voor die een hele hoop dingen. Maar wij hebben daar niet van in de gaten. Nee. Dus het is wel een redelijke shock. Ik was tussen dat mijn vrienden er wel uitgezien. Ja, nee, vanuit jouw kant, nee, hier weer niks te maken. Nee. Het wie echt wel schakeling. Hè? Dus we gunnen Tess al haar geluk. Hè? Maar het is natuurlijk wel je neemt afscheid van een zoon. Hè? En je kan daar zit rouw is een te groot woord, maar het is wel even een omschakeling, het is wennen. En aan de andere kant is uw liefde natuurlijk genderneutraal. Hè? Dus ik ken het mooiste ik vind het mooiste wat ik nou naar Ian oude lier zocht met Tess, is dat ze met gelukkiger leeft. Ze is volle happier en meer dan zelf. Dat was dus al een accent, denk ik toch? Dat was echt heel graag zien en dat zo snel gebeuren. En daar ben ik haar heel dankbaar voor dat ze er samen mee kwam is. Ja, dat ik dat wel even vooropstellen. Tess kloppen aan bij haar huisdokter. Hoe wil de situatie voor hem nijwien, hoe Tess wil helpen? Hij regelt Tess haar medicatie, met begeleiding van een privékliniek. Een grote geruststelling, want Tess is wist van haar zaak. Ik moet net nog 2 jaar tot die puberteit in zitten en nog 2 jaar nog mannelijker worden. Dat hoor ik net. Nee. Dus toen ben ik zo snel mogelijk naar die privékliniek in. Zo is het wel dat hij de help die erbij nodig is. Ja. Wij gunnen Tess gewoon naar een leuke relatie. En ben of net, nou ja, dat is al je. Maar dat was toch worst en een leuke baan. Ja, eigenlijk zo'n beetje huisje, boompje, beestje, maar dan op die manier. Als ze zelf maar gelukkig is, dat het nog maar een partner is of wat, hoe, of meerdere, of hoe, dat maakt me niet, als ze maar gelukkig is. Dat vind ik wel het allerbelangrijkste. En dat ze zichzelf daar happy bij voelt. En dat gun ik haar gewoon.
Heel graag, ja. Ja.